gaan vandaag pitvetten met Elastico. Dan gaan we eerst even aan jullie diegene voorstellen die mij gaat helpen. Ook al vindt ze dat niet leuk, geeft ook een beetje pech. En Sieke vindt er een heel klein beetje spannend. Welk bed doe je er nou in? Nu van een Schule de Trans erin. Dat is een bed met een klein tussenstuk en rechte scharen. Kijk, zien we het goed. Goed, Sieke, je bent lief. Ja. Dus, ook als je de poetsen dit losmaakt en schoonmaakt zoals. Zie je, krijg je op de kloot, hè. Ja. Hoor je dat, Karel? Karel? Je moet mijn spullen beter poetsen. Wat voor bed hebben we nu uiteindelijk besloten als onderlegtrans? De Trust. Oké. Dubbel gebroken. Oeh, wel een hele chique frontriem. Je wel zien met die bosse manen van. Ja. Die zijn anatomisch gevormd, joh, Stella. Ja. Toch? Maar wil niet zeggen dat hij hem leuk vindt. Maar dat zullen we dadelijk al zien. Nee, ik kan niet kijken. En welk merk van, was hetzelfde merk of een andere? Dit is een deurbord. Een deurbord met vierkante oordruk. Kun je. Het is dus een mega manen doorzien. Ja. Ja, dat is in ieder geval anders. Maar we hebben wel hetzelfde bedje in, dat ja, wel. Ja. Hetzelfde. Het onderleg is wel weer knap, hè? Ja, mag je dadelijk ons vertellen van wat je wilt. Nou, we hebben weer het andere hostel in. Daar liep hij toch beter op? Ja. Waarom? Op dit hoofdstel liep hij met schof naar boven. Dus draagt hij zichzelf waardoor je dus bergop als beweging krijgt. En met dit hoofdstel gaat hij zijn schof en zijn boek echt de grond in duwen. En dat is niet wat je wil als je op een dressuurpaard zit. Nee. Dus ik krijg weer de andere in. Ja, hij heeft de fancy smaak. Ja. Goed zo, jongen. We doen er nu een bondje van Too Fit Horses onder. En dat kan hij leuk vinden, dat kan hij ook niet leuk vinden. Dus daar komen we zo meteen achter. En dat moet je eigenlijk ook nog een bit langer maken, niet? Ja, het kan zijn dat ik de neusring langer moet maken en het kan ook een bit langer moet maken. Omdat dit natuurlijk een stukje omhoog komt zetten, ja, wordt het hier weer korter. Dus je moet altijd de ophanging controleren. Ja. Hij heeft niks achter de oren, niks onder zijn neusriem. Nee, vindt hij gewoon niet fijn. Dus we gaan nu verder met de stang. Wat voor stang heeft hij nu in? De aken van de nieuwe Schule. Oké. Okay. Dus dat is een stang waarbij de boog iets naar voren staat. Oké. Okay. Ja, teugel is ook handig. Moet daar ook kunnen sturen. Dus dan gaan we even nu uitproberen. Kijken hoe, wat hij daarvan vindt. We gaan nu de starter erin hangen. Dat is, we halen de tongboog, alleen dan gaat hij omhoog, dus niet naar voren zoals de aken. Oké. Okay. Welke hebben we nu? De lochte van de nieuwe Schule. En wat is het verschil? Het verschil is dat het een rechte boog is, maar dat hij net zoals de, wat je hiervoor aan het starten ook de boog omhoog heeft. Oké. Okay. Dus het is eigenlijk een soort van verwanderd boertje ervan. Oké. Okay. En aangezien nu op de starter zo fijn ging, gaan we kijken of dat dit zijn voorkeur is of de starter. Ja, is goed. We hebben het Dijon-hostel. De Trust dubbelgetrokken onderlegtrans en de nieuwe Schule starter erin gedaan. Nou is hij een beetje moe. Ja. Na 2 uur bed zitten. Ja. En dan kom ik binnen 2 weken kom ik weer terug. Om te controleren dat de ophanging nog goed is. Omdat de leer uitraakt. En dan kan het heel goed zijn dat de stang of de onderlegtrans te laag hangen. En dan moet je wel zorgen dat alles goed hangt. Over 2 weken ben je weer low. Ja. Maar dat niet zo lang hoor. Nee.